In de tween van paleis zoals die staat nog altijd in bronzen beeld van Koningin Juliana en Prins Bernhard. Beiden zwaaien naar een menigte die niet meer is. Het beeld herinnert aan de jarenlang Nederlanders op 30 april naar Barn trokken voor het traditionele defile. Kinderen kwamen met boeketten, koren zongen op het gazon en de Koninklijke familie verscheen glimlachend op het bordes. Via radio en later televisie wordt zoals die een dag per jaar het kloppende hart van Nederland. Voor veel burgers was het paleis geen afstandelijke koninklijke residentie, maar het huis van een herkenbaar. Juliana versterkte dat beeld met haar eenvoudige en soms bijna ontwapenende optreden. Bootbewoners zagen haar wandelen met haar hond en soms maakte zich onderweg een praatje. Volgens verhalen bracht, zich zelfs persoonlijk in kledingstuk naar de stommerij in het dorp. Zo ontstond haar reputatie als een koningin zonder poespas. Een vorsten die ondanks haar titel dicht bij gewone mensen leek te staan. Achter die gewone uitstraling ging echter een uitzonderlijke wereld schuil. Paleis Soestig telde ongeveer 170 vertrekken en beschikte over een ondergrond zwembad, een eigen bioscoopzaal, een lift naar de kelder en glazen wanden die in de vloer konden worden. Het gebouw was in 1937 ingericht als huwelijksgeschenk voor Prinses, Juliana en Prins Bernhard van Lippe-Biesterveld. Het jonge paar begon niet alleen in huwelijk, maar moest tegelijkertijd die een nationaal ideaal belichamen. Juliana en Bernhard vertegenwoordigden twee verschillende werelden. Zij stond voor warmte, eenvoud en plichtsbesef. Hij bracht internationaal charme, ambitie en avontuur. Bernhard vloog vliegtuigen, sprak meerdere talen en bewoog zich gemakkelijk onder militairen, industriële en buitenlandse leiders. In de publieke verbeelding voelden zich elkaar perfect aan. Juliana bood stabiliteit, terwijl Bernhard de monarchie een moderne en wereldse uitstraling gaf. Na de Tweede Wereldoorlog werd dat beeld nog belangrijker. Nederland verlangde naar herstel, veiligheid en continuïteit. De terugkeer van het gezin naar Soestig gold voor veel mensen als het bewijs dat de nationale orde had stand gehouden. De vier prinsessen groeiden op in de tuinen en gangen van het paleis, terwijl tijdschriften foto's publiceerden van verjaardagen, wandelingen en ontspannen familiemomenten. Het koningshuis leek op die beelden bijna een gewoon gezin, alleen met een groter huis en een bijzondere verantwoordelijkheid. Toch ontstond de eerste diepe-afstand binnen het huwelijk al tijdens de oorlog. Juliana verbleef met haar kinderen in Canada, terwijl Bernhard grotendeels in Londen actief was. Toen hij zijn gezin terugzag, zouden zijn oudste dochters hem nauwelijks hebben herkend. Voor de buitenwereld was zijn afwezigheid een bewijs van moed. Plichtsbesef en betrokkenheid bij de geallieerde strijd. Voor de kinderen betekende het vooral dat hun vader lange tijd niet meer was geweest dan een gezicht op een foto. Ook na de oorlog bleef Bernhard veel reizen voor diplomatieke en economische missies, terwijl Juliana thuis de vaste factor binnen het gezin bleef. Zijn stoel was geregeld tijdens het avondeten. Wanneer hij terugkeerde, verwachtte hij dat zijn persoonlijke omgeving precies was zoals hij die had achtergelaten. Op zijn bureau stonden talloze kleine voorwerpen, waaronder honderden miniatuurolifanten. Volgens verhalen moest het personeel elk object na het schoenmaken exact op zijn oorspronkelijke plaats terugzetten. Die ogenschijnlijk onschuldige gewoonte kreeg daardoor een diepere symbolische betekenis. De man die buitenshuis vrijheid, in vloeden avontuur zocht, verlangde binnenshuis naar volledige controle. In een hof waren zich een vrouw als staatschef de formele macht droeg, vormde zich een woordkamer mogelijk een van de weinige plekken waar hij zelf de regels volledig kon bepalen. Juliana reageerde heel anders op de spanningen. Zij zocht geen hoevaste controle, maar in stilte. Wanneer journalisten haar later naar moeilijke perioden in haar huwelijk vroegen, gaf zich nauwelijks antwoord. Zij erkende dat ieder leven problemen en teleurstellingen kende, maar stelde onmiddellijk een duidelijke grens. Daarover wilde zij niet spreken. Dat zwijgen was niet alleen een persoonlijke keuze. Het past ook bij een hofcultuur waarin huwelijksproblemen binnenskamers moesten blijven. Het aanzien en de stabiliteit van de monarchie wogen zwaarder dan openheid over menselijke conflicten. Wat er binnen Soestig gebeurde, moest binnen Soestig blijven. Ministers, personeelsleden en journalisten die iets vermoeden of wisten, behandelden dergelijke zaken met grote terughoudendheid. In de jaren 50 groeide de afstand tussen Juliana en Bernhard volgens verschillende biografische beschrijvingen verder. Bernhard zou steeds gefrustreerder zijn geraakt over zijn beperkte rol als prins, gemaal terwijl Juliana vermoedens had over buitenechtelijke relaties van haar echtgenoot. Geen van beiden sprak daar publiekelijk over.
naar verlooid liefden zich uit in de leek in verschillende delen van hetzelfde paleis. Zij deelden dezelfde voordeur, dezelfde twin en dezelfde officiële verplichtingen, maar niet langer volledig hetzelfde privileven. Voor het personeel was die werkelijkheid moeilijk te missen. Voor het Nederlandse publiek bleef zich visueel onzichtbaar. Tijdens staatsbezoeken, jubilea en het jaarlijkse desfile stonden Juliana en Bernhard nog altijd naast elkaar. Zich glimlachten, namen bloemen aan en vormden voor de camera's een verenigd echtpaar. Ook de pers hielp dat beeld in stand te houden. Journalisten schreven liever over de gezellige inrichting, de handen die door de gangen liepen en de spontaan humor van de koningin dan over de spanningen achter gesloten deuren. De media onderzochten het Koninklijke GLAZEN nauwelijks kritisch. Zich droegen vooral aan het verhaal dat het hof zelf wilde vertellen. Dat was een warme familie in een toegankelijk paleis. Zo word, paleis soestiek, veel, meer dan een woning. Het wordt een zorgvuldig, ingericht, toneel, waarop de Monarchie haar ideale gezelsleven presenteerde. De glazen muren boden een prachtig uitzicht op de tuin, maar niet op de emotionele afstand tussen de bewoners. Hoe transparanter het paleis naar buiten leek, hoe sterker de stilte achter de schermen werd. Achter het beeld van een warm en gelukkig gezelliefden twee mensen die ieder op hun eigen manier probeerden stand te houden. Juliana door te zwijgen en Bernhard door orde te dwingen in zijn eigen omgeving. Juist in die tegenstelling ontstond de eerste grote barst in het koninklijke sprookje dat Nederland zo graag wilde geloven. En hoewel het jaarlijkse desfile nog jarenlang hetzelfde vertrouwde beeld liet zien, groeide achter de glazen muren een afstand die ooit in de licht niet voor altijd verborgen kon blijven. De afstand die achter de glazen muren van soestiek jarenlang verborgen was gebleven, kon niet voor altijd worden beschermd door glimlachen, officiële ontvangsten en zorgvuldig geregisseerde familiefoto's. Toch kwam de werkelijkheid niet als eerste naar buiten door een openhartige bekentenis over het huwelijk. De eerste zichtbare barst ontstond door iets veel zakelijkers, geld. Een paleis met ongeveer 170 vertrekken, een groot landgoed, meerdere bijgebouwen en een complete hofhouding was buitengewoon kostbaar om te onderhouden. Achter het beeld van Koninklijke reikten bevan zich een financiële werkelijkheid die steeds moeilijker te negeren werd. Aan het einde van de jaren 60 werd duidelijk dat Juliana en Bernhard de lasten van Soestdijk niet onbeperkt zelf konden blijven dragen. In 1971 werd het paleis voor 2 miljoen gulden verkocht aan de Nederlandse staat. Juliana en Bernhard mochten er tot hun dood blijven wonen, maar juridisch was het huis niet langer van hen. Voor de buitenwereld wordt de overdracht gepresenteerd als een praktische regeling die het onderhoud van het historische gebouw moest garanderen. Voor de familie had de verkoop echter een veel diepere betekenis. Soestiek was sinds 1937 het centrum van hun gezamenlijke leven geweest. Hier waren hun kinderen opgegroeid, hier had Juliana haar koningschap uitgeoefend en hier had Bernhard zijn persoonlijke wereld opgebouwd. Door het paleis aan de staat te verkopen, verloor het echtpaar het formele bezit van de plek die juist symbool stond voor hun stabiliteit. Het was een ironische ontwikkeling. Het huis dat ooit als huwelijksgeschenk van het Nederlandse volk was ingericht, wordt uit in de leek door datzelfde volk teruggekocht. De bewoners bleven, maar hun positie veranderde. Zij waren voortaan niet alleen een koninklijk echtpaar, maar ook gebruikers van een nationaal monument dat door de belastingbetaler werd onderhouden. Toch bleef de financiële kwestie aanvankelijk beheersbaar. Het werkelijke breekpunt kwam enkele jaren later, toen niet het paleis, maar Bernhards persoonlijke handelen onderwerp van een nationaal schandaal werd. In 1976 raakte de Prins betrokken bij de Lockheed-affaire. De Amerikaanse vliegtuigfabrikant Lockheed werd ervan beschuldigd in verschillende landen geheime betalingen te hebben gedaan om politieke en militaire beslissingen te beïnvloeden. Ook de naam van Bernhard verscheen in het onderzoek. Voor Nederland was dat een shock. De man die jarenlang was gepresenteerd als een loyaal vertegenwoordiger van de nationale economie, werd nu verdacht van het aannemen van geld van een buitenlands bedrijf. Een officiële commissie onderzocht de zaak. De conclusies waren zo ernstig dat Bernhard zich in militaire functies moest neerleggen. Hij mocht zijn uniformen niet langer dragen en moest afstand doen van verschillende openbare posities. Hoewel hij niet strafrechtelijk werd vervolgd, was zijn reputatie zwaar beschadigd. Voor het eerst werd het zorgvuldig opgebouwde beeld van de charmante prins niet slechts door geruchten bedreigd, maar door een officieel onderzoek. De man die met buitenlandse leiders sprak, vliegtuigen bestuurde en deuren opende voor Nederlandse bedrijven, bleek ook een figuur te zijn die zich een bijzondere positie op een uiterst omstreden manier had gebruikt. De Lockheed-affaire verandeerde bovendien de houding van de Nederlandse pers.
Journalisten hadden het privileven van de Koninklijke Familie jarenlang met grote terughoudendheid behandeld. Het Hof wordt gezien als een instelling die beschermd moest worden tegen sensatie en ongepaste nieuwsgierigheid. Maar nu ging het niet langer om geruchten over een huwelijk of persoonlijke spanningen. Het ging om macht, geld en mogelijke corruptie. De traditionele stilte rond journalistiek werd daardoor onhoudbaar. Kranten stelden vragen die enkele jaren eerder nauwelijks denkbaar waren geweest. Welke betalingen had Bernhard ontvangen? Welke belangen had hij vertegenwoordigd? En in hoeverre had hij zijn positie als prinsgemaal gebruikt om beslissingen te beïnvloeden? Ook binnen de politiek ontstond een crisis. Een strafzaak tegen de echtgenoot van de koningin had grote gevolgen kunnen hebben voor het vertrouwen in de monarchie. Tegelijkertijd zou het achterwege laten van maatregelen de indruk wekken dat leden van het koningshuis boven de wet stonden. De regering moest daarom een evenwicht zoeken tussen juridische verantwoordelijkheid en institutionele stabiliteit. Juliana bevond zich opnieuw in het centrum van een crisis die zich niet zelf had veroorzaakt. Volgens verschillende beschrijvingen zou zich zelfs hebben overwogen of te treden wanneer haar man strafrechtelijk wordt vervolgd. Of dat werkelijk zou zijn gebeurd, blijft onderwerp van discussie. Maar duidelijk is dat zich haar huwelijk en haar koninklijke taak niet volledig van elkaar kon scheiden. In het openbaar bleef zich naast Bernhard staan. Zich vroeg geen scheiding aan en veroordeelde hem niet publiekelijk. Die houding kan worden gezien als persoonlijke loyaliteit, maar ook als een poging om een nog grotere constitutionele crisis te voorkomen. Juliana wist dat een openlijke breuk niet alleen haar gezin zou raken, maar ook de positie van de monarchie. Opnieuw koos zich voor stilte en continuïteit. Bernhard zelf gaf op dat moment geen volledige publieke schuldbekentenis. Hij bleef jarenlang ontwijkend over de precieze aard van de betalingen. Pas na zijn dood worden interviews gepubliceerd waarin hij erkende dat hij geld van Lockheed had aangenomen. Die bekentenis kwam echter te laat om nog kritische vragen te beantwoorden of persoonlijke verantwoordelijkheid op te leggen. Ondanks de publieke vernedering keerde Bernhard na de affaire terug naar journalistiek. Hij nam opnieuw plaats achter zijn bureau. Tussen de miniatuur-olifanten en de voorwerpen die volgens zijn vaste ordening moesten blijven staan. Buiten het paleis was zijn aanzien ingestort. Binnen de muren probeerde hij vast te houden aan de rituelen die hem vertrouwd waren. Journalistiek werd daarmee zijn tweevluchtsoord. Het paleis beschermde hem niet langer tegen kritiek, maar bood hem wel een wereld waarin de dagelijkse orde kon blijven bestaan. Juliana en Bernhard bleven onder hetzelfde dak wonen, ook al waren de emotioneel scheuren in hun huwelijk inmiddels voor een veel groter publiek zichtbaar geworden. In 1980 veranderde de betekenis van journalistiek opnieuw. Juliana deed afstand van de troon en haar oudste dochter Beatrix werd koningin. De nieuwe vorstin verhuisde met haar gezin naar Paleis ten Bosch. Journalistiek was voortaan niet meer de officiële residentie van het regerende staatshoofd. Voor Juliana betekende de abdicatie dat zich terugkeerde naar de titel van prinses. Voor het paleis betekende het dat het zich een centrale plaats in de Nederlandse monarchie verloor. De officiële ontvangsten, politieke gesprekken en nationale ceremonies verplaatsten zich grotendeels naar andere locaties. Toch bleven Juliana en Bernhard wonen in het huis dat hun leven zo lang had bepaald. Hun dagelijkse bestaan veranderde op het eerste gezicht nauwelijks. Juliana wandelde met haar hond. Bernhard werkte in zijn vertrekken en 's avonds brandde het licht achter dezelfde ramen. Maar het land keek inmiddels met andere ogen naar hen. De samenleving was kritischer geworden. De media stelden scherpere vragen en het publiek accepteerde niet langer automatisch de versie van de werkelijkheid die door het Hof wordt gepresenteerd. De Lockheed-affaire had laten zien dat respect voor de monarchie niet hetzelfde mocht betekenen als het verbergen van misstanden. Daardoor werd journalistiek steeds meer een overblijfsel van een verdwenen tijd. Het paleis herinnerde aan de jaren waarin het koningshuis grotendeels zelf kon bepalen welke beelden het publiek te zien kreeg. Juliana en Bernhard bleven vasthouden aan hun routines, maar de wereld rondom hen was veranderd. In de laatste levensjaren van Juliana werd haar gezondheid steeds kwetsbaarder. Haar wandelingen werden korter en wetendelijk verscheen zich nauwelijks nog buiten. Het hek dat jarenlang iedere avond voor haar was opengegaan, bleef steeds wakker gesloten. De vrouw die ooit moeiteloos met kinderen sprak tijdens het defiel, had nu zelf steeds meer zorg nodig. In maart 2004 stierf Juliana in Paleis journalistiek. Zij was 94 jaar oud. Nederland roed om een koningin die voor wel een symbool had gestaan voor warmte en eenvoud. Bloemen werden neergelegd bij het hek waar zij zo vaak met haar hond doorheen was galopen. Bernhard bleef alleen achter in het enorme paleis, maar niet voor lang. 9 maanden later, in december 2004, stierf ook hij. Binnen een jaar verloor journalistiek zijn beide bewoners. Na zijn dood werd Bernhard opgebaard in een van de belangrijkste zalen van het paleis.
Voor het laatst liepen mensen door de gangen waar ooit kinderen speelden. Journalisten die dronken en buitenlandse gasten werden ontvangen. Ditmaal kwamen zich niet voor een feestelijke viering, maar voor een definitief afscheid. Toen de deuren daarna sloten, ging ook het laatste licht van een tijdperk uit. Het bureau bleef achter zonder eigenaar, de tuin werd stil, de kamers waarin bijna 70 jaar was geleefd, gelachen, gezwegen en geruzierd, stonden plotseling leeg. Het paleis dat ooit de onaantastbaarheid van de monarchie had uitgebeeld, was nu zelf kwetsbaar geworden. Zonder Juliana en Bernhard was zoals niet langer een familiehuis, maar een gebouw vol herinneringen, geheimen en onbeantwoorde vragen. De volgende strijd zou daarom niet meer gaan over het huwelijk of de reputatie van zijn bewoners, maar over wat Nederland met hun verlaten paleis en nalatenschap moest doen. De volgende strijd ging inderdaad niet langer over het huwelijk van Juliana en Bernhard, maar over de toekomst van alles wat zich hadden achtergelaten. Na hun overlijden in 2004 stond Paleis Soestic voor het eerst sinds 1937 volledig leeg. De bewoners waren verdwenen, maar in de ongeveer 170 kamers, op de zolders en in de kelders lagen nog de sporen van bijna 70 jaar koninklijk leven. Het ging niet alleen om persoonlijke bezittingen van Juliana en Bernhard. In het paleis bevonden zich meubels, schilderijen, serviezen, zilverwerk, documenten en kunstvoorwerpen uit verschillende generaties van het Huis Oranje-Nassau. Sommige stukken stamden uit de tijd van koning Willem dus, andere waren verbonden aan koningin Emma, koningin Wilhelmina of eerdere bewoners van koninklijke residenties. De erfgenamen stonden daardoor voor een moeilijke en gevoelige taak. Wat was persoonlijk, familiebezit? Welke voorwerpen hadden nationale of museale waarde? Wat moest naar Paleis Het Loo of naar andere koninklijke collecties worden overgebracht? En wat kon worden verkocht? Het sorteren van de nalatenschap duurde ongeveer 6 jaar. Achter ieder schilderij, meubelstuk of fotoalbum zat een verhaal, maar niet ieder verhaal was bedoeld voor het publiek. Juist daar ontstond opnieuw de oude tegenstelling die Soestic altijd had gekenmerkt. Het paleis was tegelijkertijd een privéwoning en een nationaal symbool. Voor de Nederlandse bevolking behoorde Soestic tot het collectief geheugen. Miljoenen mensen hadden het jaarlijkse defile op televisie gevolgd. Zich hadden Juliana bloemen zien aannemen, Bernhard zien zwaaien en de prinsessen zien opgroeien. Vanuit dat perspectief leek het logisch dat het gebouw en zegen in richting voor toekomstige generaties behouden zouden blijven. Voor de familie lag dat anders. Achter de publieke beelden bevonden zich persoonlijke herinneringen aan een jeugd, een huwelijk en een gezelsleven dat nooit volledig openbaar was geweest. Fotoalbums, brieven en alledaagse voorwerpen waren geen museumstukken. Maar onderdelen van een privégeschiedenis die de familie niet zomaar aan nieuwsgierig bezoekers wilde prijsgeven. Toen het paleis in 2006 voorzichtig werd opengesteld voor het publiek, ontdekten bezoekers daarom geen intact koninklijk familiehuis. Veel kamers waren grotendeels leeg, de tafeltjes met foto's, de bloemen, de persoonlijke verzamelingen en de kleine voorwerpen die Soestic ooit zich een huiselijke uitstraling hadden gegeven, waren verdwenen. Wat overbleef, waren lege ruimten, verschoten behang en verkleurde plekken op muren en vloeren. Daar kon men nog zien waar ooit in kast, schilderij of meubelstuk had gestaan. Voor sommige bezoekers was de ervaring teleurstellend. Zich hadden verwacht binnen te stappen in het paleis dat zich van de televisie kenden, maar troffen een gebouw aan waarvan het dagelijkse leven al was verwilderd. Oud-royalty-journalist Fred Lammers, die Soestic in beter tijden had gekend, omschreef het gevoel treffend: de ziel was uit het huis verdwenen. Die lekte was niet uitsluitend het gevolg van praktische opruiming. Volgens verschillende beschrijvingen wilde koningin Beatrix voorkomen dat onbekenden vrij konden rondkijken tussen de persoonlijke bezittingen van haar ouders. Soestic was voor haar niet alleen een historisch monument, maar ook het huis waarin zich zelf was opgegroeid en waarin zich de spanningen tussen publieke plicht en privéleven van dichtbij had meegemaakt. Daarmee kreeg het leegmaken van het paleis een dieper betekenis. Decennia lang was Soestic gebruikt om het publiek iets te laten zien. Een warm gezin, een eenvoudige koningin en een charmante prins. Na de dood van de bewoners werd het gebouw juist ontdaan van alles wat er persoonlijk was om te tonen. Hetzelfde huis dat ooit diende als decor van koninklijke openheid, werd leeggehaald om de privacy van de familie te beschermen. In 2010 werd een deel van de overgebleven in Bodel via een veiling verkocht. Meubels, schilderijen, porselein en zilverwerk wisselden afzonderlijk van eigenaar. Verzamelaars uit binnen- en buitenland konden voortaan een tastbaar fragment van de Nederlandse koninklijke geschiedenis bezitten. Voor de opbrengst en de praktische afwikkeling van de nalatenschap was dat begrijpelijk.
Van u het historisch oogpunt betekende de veiling echter dat in samenhangend interieur definitief weten wil. Een stoel, een tafel of een schilderij kan afzonderlijk waardevol blijven, maar verliest die een deel van zijn betekenis wanneer het wordt losgemaakt van de ruimte waarin het tientallen jaren heeft gestaan. Zo is die wordt zo langzaam van familiehuis tot lege architectuur. Het gebouw bleef bestaan, maar het leven dat het betekenis had gegeven, wordt verspreid over musea, opslagplaatsen, familiebezit en particuliere verzamelingen. Ondertussen bleef de Nederlandse staat verantwoordelijk voor het onderhoud van het leegstaande paleis. Dat blijkt door, een historisch gebouw bleef ook zonder bewoners geld kosten. Daken moeten worden hersteld, installaties onderhouden en kwetsbare interieurs beschermd tegen vocht, kou en verval. Jaar na jaar vloeide belastinggeld naar een paleis waarvoor geen duidelijke bestemming bestond. Het gebouw was te belangrijk om te laten verloederen, maar te kostbaar om zonder nieuwe functie onbeperkt te behouden. In 2015 besloot de overheid daarom in koper te zoeken. Meer dan 100 partijen zouden belangstelling hebben getoond of plannen hebben ingediend. De voorstellen varieerden van culturele instellingen tot commerciële ontwikkelingen. Uiteindelijk koos de overheid voor een investeringsgroep die het paleis wilde restaureren in het land, die een nieuwe economische bestemming wilde geven. In 2017 werd paleis Soesdijk samen met het omliggende landgoed verkocht voor ongeveer 17 miljoen euro. Een van de nieuwe eigenaren omschreef dat bedrag later als ongeveer een dubbeltje per Nederlander. Die vergelijking legde de paradox van de verkoop bloot. Een paleis dat bijna 70 jaar het decor van het Nederlandse koningshuis was geweest, wordt verkocht voor een bedrag dat relatief laag leek. Tegelijkertijd werden de noodzakelijke restauratie kosten op meer dan 100 miljoen euro geschat. De lage verkoopprijs weerspiegelde daarom niet de historische waarde, maar vooral de enorme financiële verantwoordelijkheid die de nieuwe eigenaar overnam. De plannen waren ambitieus. Soesdijk moest een hotel, ontmoetingsplaats en podium voor Nederlandse innovatie worden. Er werden woningen, winkels en andere commerciële functies voorgesteld om de restauratie financieel mogelijk te maken. Het voormalige Koninklijke familiehuis moest veranderen in een plek waar ondernemers, toeristen en bezoekers elkaar konden ontmoeten. Maar ook deze toekomst bleek ingewikkeld. Een deel van de bouwplannen voor het omliggende gebied liep vast door juridische procedures en bezwaren tegen aantasting van natuur en landschap. De eigenaren moesten hun ambities aanpassen. Opnieuw werd Soesdijk geconfronteerd met een plan dat kleiner en voorzichtiger moest worden dan oorspronkelijk was voorgesteld. Daarmee werd het paleis een symbool van een bredere vraag. Hoe moet een land omgaan met erfgoed dat historisch onbetaalbaar, maar financieel bijna onhoudbaar is? Een voormalig koninklijk paleis kan niet zomaar als een gewoon hotel of kantorencomplex worden behandeld. Tegelijkertijd kan het ook niet eeuwiglijk blijven staan. Iedere nieuwe functie verandert onvermijdelijk iets aan het oorspronkelijke karakter van de plaats. In de tuin staat ondertussen nog altijd het bronzen beeld van Juliana en Bernhard. Zich zwaaien voor altijd naar een menigte die verdwenen is. Er zijn geen kinderkoren meer, geen boeketten en geen jaarlijkse televisieuitzendingen. De hond van Juliana loopt niet meer naar het hek en achter de ramen brandt geen licht meer. Wat overblijft is een gebouw waarin verschillende werkelijkheden samenkomen. Soesdijk was een familiehuis, een nationaal toneel, een toevluchtsoord en uiteindelijk een kostbaar probleem. Het vertelde Nederland jarenlang het verhaal van een gelukkig koninklijk GLAZEN, terwijl achter de glazen muren afstand, frustratie en stilte bestonden. De leegte van het paleis betekent daarom meer dan het ontbreken van meubels of bewoners. Zich markeert het einde van een tijd waarin het hof grotendeels kon bepalen wat het publiek te zien kreeg. Het sprookje is verdwenen, maar het gebouw staat er nog. En misschien is juist dat de laatste betekenis van paleis Soesdijk. Het herinnert Nederland eraan dat nationale symbolen nooit alleen worden gevormd door wat zichtbaar is, maar ook door alles wat jarenlang verborgen bleef. Zo eindigt het verhaal van paleis Soesdijk niet met een duidelijke oplossing, maar met een open vraag. Het gebouw staat er nog, zwaar van herinneringen aan een GLAZEN dat door miljoenen Nederlanders jarenlang wordt bewonderd. Achter de glimlachen, ceremonies en koninklijke tradities bevonden zich echter ook afstand, geheimen en menselijke kwetsbaarheid. Juist daarom blijft Soesdijk zo fascinerend. Het is niet alleen een paleis, maar een stille getwig van de kloof tussen het publieke beeld en de werkelijkheid achter gesloten deuren. De toekomst zal bepalen of het paleis opnieuw tot leven komt of vooral een monument van een verdwenen tijdperk blijft. Maar wat er ook gebeurt, de verhalen van Juliana, Bernhard en hun GLAZEN zullen altijd verbonden blijven met deze kamers, tuinen en legegangen. Wat vindt u? Moet het paleis Soesdijk zoveel mogelijk in zijn oorspronkelijke staat worden bewaard of mag het een volledig nieuwe bestemming krijgen? Laat uw mening achter in de reacties. Vond u deze analyse interessant?
Geef de video dan like en deel hem met anderen die. Geïnteresseerd zijn in de Nederlandse koninklijke geschiedenis. Abonneer u op het kanaal en activeer de meldingen, zodat u geen nieuwe verhalen, onthullingen en diepgaande analyses over beruimde persoonlijkheden en koninklijke families hoeft te missen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.